Kijk dan. Vet cute. Nou, het is eigenlijk een must, want de grutten weer niet verkocht. En Lo is aan zijn nek. Om de beurt. Zij is maar Lo is nog mijn stoel. Zo, we zijn een naaien, naaien. Blije slag. Nee, ik vind die net zo leuk. Die vind ik echt net. Wat verdikke, een eiken dan. Goedemorgen, een naaien, naaien. Een naaie vlog. Joet, zal ik naar de basisschool in Jenne-Wat? Papa. En doe ik eens naar Beppe. En wat neemt men altijd mij naar de basisschool? Fruit? Fruit. En wat voor fruit is er al in? Wat voor fruit vies toe zo lekker? Banaan? Appel? Appel. Mandarijn? Amai. Ierbijkers? Die vies toch zo lekker, hè? Ja. En druifjes? Kisses. En persik? Lekker. Mango? Mano. Citroen? Citroen is een beetje zoer, hè? Zo. Hoe doen we dat met de hollen? Als we citroen proeven. Zo. Is dat ook zo? Zoer. Hey, Beppe. Iedere god zijn en Beppe. Zakers krijgt een squallen. Jelke brengt hem mee, want het plensde. Het is nou weer droog trouwen. Nou, het miser dan een beetje. Beetje miser. Ik ga rijden als gewoon die dus een keer wat laaien, maar Jelke zei ik breng hem wel even. Fiets achter in de bus. Dus ik kan een beetje voor naar huis fietsen. Jas. Iedere die jas aan. Mem die jas aan. Mem de gitaar mee en de fruitkoel mee. Wat op mij. Ja, dan gaat mem naar Jenne-Wat. En Ilde naar Beppe. Oh. Oh. Is dat wel goed? Mama, mijn Beppe. Mem gaat tegen mij naar Beppe, dat brengt mem die en dan gaat mem naar Jenne-Wat. Even om werk. Ik ga mem naar de basisschool in Jenne-Wat en dan brengt mem de fruit en dan gaat mem de vestjes jongen en dan komt mem weer thuis. Zullen we dat doen? Ja. Nou jongens, vergeet net te abonneren en te liken en ik neem je mute bij mij. Doei. Doei. Doei, keer. Voor een keer. Ik ben Joet met de Chitsvlog Fruittour in Jenne-Wat op basisschool. Juist. En ik ga correct al je lekker fruit uitdeeld. En plaktattoes. En we hadden even een stukje van de vlag zien. Maar ik vind eigenlijk wel benieuwd. Wat is nou je favoriete fruit? Elke dag was ik een fruit. Hey, ik zou zeggen, ik ga eens even lekker staan. Ga eens even lekker staan. Want die gaat toe bewegen, hè? Kun je me even al in de handjes omheen? Nee? Ja. Ja, wat toch? Ik ken me heel links. En dan doen we een beetje stampen. En dan omheen. Ja. En even zo'n kindertje. Heel goed. En dan weet ik nog een hele grap. Kotjes. In is hoe als op een paard. Binnen mij is mij. Ik zou zeggen, er zit nog een leuke groepsfoto, meisjes. Wat vind je daarvan? Zullen we dat doen? Ja? Ja, hij met fruit in de hand. Hier is ook nog wat in de bak. Zullen we ons dan gewoon krijgen, dan wees de banaan in de vlagkamer, hè? Waar we nog een banaantje als vlagkamer. Zullen we dat doen? Ik wil mijn naadje. Zit nog een pip. Ja, toch? En dan zei ze hem goeiemorgen en naar je daar en naar je vlog. Oh, doe haast een telefoontje. Oh, je mijn banaan kist alle kanten op, jongens. Oké, ik ben wat vloggen. En doe ik een duimpje omhoog. Want naar je Chitsvlog. Hey, hoi! Nou jongens, wat een superleuke klasse weer. Het blijft leuk om te dwaan. Ja, we gaan zelfs nog even actief dwaan geweest. Even springen, lekker gek dwaan. Dus dat is wel heel leuk. Ik ga nog even langs de winkel en dan zal ik gaan weer naar de Ilderta. En ik ben weer thuis. En ja, ik moest dus nog even naar de winkel. Maar als je dan al dat fruit en groente gaat, dan krijg je er zin in. Dus wij krijgen nu stamppot hutspot en stamppot boerenkool. En vanmorgen heb ik spersieboontjes. En ik dacht van, nou ja, ik ga genoeg stamppot. Dus ik vreeg je Paak en Beb dat die even mij te willen. Ik bedoel, die ben ik altijd best voor u. Ik kan eens even een keer wat veranderen. En als ik dan toch een keer ontstampen ben, dan ken ik wel 2 pannen meidjes. Dus ik dacht, dat is wel lekker. Dan kan ik iedereen kiezen wat ze gaan willen. Of hutspot of boerenkool. Nog lekkere spekjes heel en wat gehakt van de tro. En of hele schattige mini-regenwasjes. Kijk dan. Vet cute. Nou, het is eigenlijk een must, want de grutten weer niet verkocht. Maar ik ga nog voor iedereen een mini hellen.
En ik ga nog listjes voor de foto's van Marianne en ik. Misschien een beetje beknippen, maar even zien wat het wil slaan. Dan is het daar mooi in. Dus dat, dan is dat echt wel, ja. Zullen we eens even zien hoe het hier gaat? Joe! Ben je echt een paar hele leuke prinsessen toevallig? Ben je toevallig echt een paar leuke prinsessen? Oh, nog één, ja. En er nog een prinses. Eén prinses? Twee drie prinsessen? En een babyprinses. Hildo is een babyprinses. Ben je mooi een doosje? Ja, Ga je een feest? ja. Ja, feest. Prinsessenfeest. Ja, Is het ook handig om op een groentedoosje tekst? Ja. Is het ook handig om op een groentedoosje tekst? Liet ze doen het? 5 jaar. Ik kan het ook mee zeggen. Ja, Lois maakt ook wel een feest. Hoor. Lois wil eerst even. Maar Lois aan ze? Ja. Oké. Maar Lois aan zijn nek. Om de beurt. Zij is maar Lois nog mijn stoel. We zeggen naaien, naaien, naaien. Slag. Naaien, vlog. Oh, je leien. Ze hadden leien om. Nou maar Famke. Wat zei je dan, Famke? Nee, vlog. Een nijenvlog. Ja, wat is de beurt? Vind je hem dat zo leuk vloggen? Wat is de beurt? Zit tante bij roer nemen? Ja, doe mij zo'n aasje weer even. Ga gewoon eerst maar mooi doosje. Doe maar mooi doosje. Aasje weg. Tante had een heel leuk boek, een trekkerboek. En er zitten al je plaatjes in. Engeloertjes. Zullen we die eens even lezen? Maak je eens een shit. Het trekkerboek. Ik ken het net goed. Oh, een beetje naar Frank komen misschien. Beetje naar Frank. Doe ik het boek even naar Frank? Doe ik het naar Frank? Of is het wel shit? Zijn beter, Franke? Kent ze? Oké. Broem, broem, grote trekker. Kennen wie ik mij? Zet de motor maar vast om. Er is werk genoeg de hele dag. Wat zit er in de stal, Lois? Is die stal door ik hier maar? Clara de Ko. Boe. Waar zit er achter de blonkes? Fjouwer Pietjes. Tel maar naar. Kun je tellen, Lois? Hoi, jong. Fjouwer. Aatjoe. Al je spetters. Hoeveel lawaai maakt het de motor? Kun je toen met even naar? Hak. Oh, brum, brum. En waar verstopt hem hier bij de motor? Wat zit er? Een moeske. Broem, broem, grote trekker. Eerst links dan rechts. Dat niet het best. Wat shirt je in de spiegel? Lois, kies je deze weer even naar? Een gekke voorverschrikker. En Ilde, kies je die dan? Wat stiert er achter het heerpak? Meneer Fox. Piba. Die ken het hier. Dan waar stiert het erop? Het is met mijn eindjes, is dat? Oh, met mijn is ontrokken. Broem, broem, grote trekker. Hoe hebben de beesten het goed? Binnen ze skin en zoen, hebben ze genoeg eten van joet? We hebben de pichtjes. We hebben in het bargenhok. Hoeveel binnen er? Famke, tel door ze. Hoeveel bargjes binnen er? 5. 4 bargjes. Schilder, wat zit hierachter? Achter de molenbussen, wat zit erachter? Schilder ze. Het is de one. En wat zei de one? Kukkeleku! Kukkeleku! Waar stiert het hinder? Oh. Hie. Komt engeloert uit heen. Ja! Broem, broem, grote trekker. Wat hebben we mooi voetwesten jaren? Maar nou is het tijd om op bed. Waar zit je achter de houtblokken? De wurgenkat, ze lijkt lekker te sliepen. Wat zit er in het hoenderhokje, zusje? Ze lijkt te kussen. Wat zit hierachter? Hak. In de halle been. Ze is 's nachts wekker en ziek het dan eten. Dat is de oele. Hak. En dan hebben we hier nog wat achter de bloempotjes. Wat zo daar zit. Daar is het moeskewei. En dan stiet je. Maar nu is het tijd om op bed. Lekker sliepen alle jaren. En dan moet hij dicht. Wat een cool boek net, jongens. Het
allermooiste trekkerboekje. Mama, kijk. Nog een keer? Doe hem aan nog een keer, oké? Maar we eerst een bakje koffie. Maar lekker. Is er zo mooi te scrollen, Hilda? Horen, pletje. En Lois is een spultje aan. Dan maak je de morgen, jullie wel? Ja. Je mag het oplezen, Lois. De bovenop? Oh ja, de bovenop, ja. We hebben die zelf. En wat het Famke. Famke had een bal en een kroon. Wauw. Waar leidt je zo lekker te koersen? Oh, wat een schatje. Maar ik wel wekken, meidje? Nee. Oh, mag ik zachtjes dan? Wat een popje, dat die baby. Ja, wat een... Wat is dit? een kroon op mijn buik. Dat is nu weer. Ach, wat ballen. Ja, nee, je hebt het toch? Mag ik hem goed opzetten? Ja. Het is mooi. En wat voor prinses bist u? Hoe is u? Die is wel wekker. Ach, is al wekker. Hi baby, alles goed? Die is een beetje ziek. Oh, is baby een beetje ziek. Oh, dan was er maar goed op passen, hè? Lieve baby. En was een lekker banaantje aan de baby. Baby, dat ik lekker? Vies de banaantje ik lekker, baby? Oh, nom. De skill heel op. Ja, de skill maar net oppieten, hè? Dat is net lekker. Nee, ik vind die net zo lekker. Oh, een mais dan? Zou de baby mais lekker vinden? Die beziekje? Dat is niet een klein mais. Die vind ik echt net. Wat verdik, een aaiken dan? Misschien vind... Die vind ik echt zo lekker. Potsie dikkie, nou dan wordt het wel lastig. Oh. Pizza, dat lijkt er ook nog. Oh, Broccoli? Broccoli dan? Is dit baby haar bedje? Een baby koelen. Die moet eerst slapen. Oh, en had ik nog een mooi hobbelhindersjurk. En er is een douche. Wat een mooi hoestje dit. En douche. Even douchen. Douchen in bed. Hè. Hele bed weer, man. Zeedebie. De wc erbij. Ja, de zeebie de bed. Een wc bij het bed. Hè. En een bad bij de Een bed. bad bij het bed en een douche. Het bedje zit gewoon in de badkamer. Hè. Oh. Hij een lekkere ballen van Beppe. Wat ziet erop? Vlees of cheese? Vlees en cheese. En wat is toe? Doe je eens een cracker mee? Musketcheese, hè? Mama zei misschien ook een mooi cheese het Beppe Klaasje had. Musketcheese. Hoe is dat meer? Daar zit ik niks meer op. Ga ze alles eromheen en wij eten. Ja. Was nog hier hè? Nee. Kwastje. Was er nog een stukje ballen aan? Ja. Ja, wat maakt erop? Musketcheese? Ja. Ja, zullen we dat dan dissen? Ja. Oké, maak het met hem die voor die twee. Waarom kijk naar hier? Ik kijk hier bij moeder. Wat is shit? Het uit de touw. Oh, lekker man. Nou, meidje, ik nog hier voor Hilda. Was hem er nou aan? Was de cracker ook op eten? Die betaal. Die toch? En de cracker dan? Is die aansnap? Ja. Oh, oké. Lekker eten. Rustig, net zo snel. Kijk ik een stukje. Goed zo van in. Het eerke. Nom. Olie. Wat ben je maar mooi rustig. Hoe had Beppe dat, Beppe? Zo rustig ben je thuis nooit. Ik had fristie. Als je fristie? Kijk fristie. Oh, lekker. Oh man. Je boffen mama zijn leven, Beppe. Hey. Vind je Beppe ook zo lief? Ja. Ja? Beppe je maat? Pannenkoek. Oh. Het lijkt je wel feest. Pannenkoek. Ja, die wie nog onverzakje feestje, hè? Treffen je het even. Nou, het is even droeg, dus ik zal snel de beestjes nog even dwars. Voordat het weer begint te regenen. Wat een plantbuien hield dit, jongens. Jongen. Ik jes al. Ze hebben je al jet. Joe! Hoe grappig is ze, weet je wel, van daar komt ze hoor. Hey, goedemorgen. Wie is u hier? Eet niet hoor. Kom maar mij. Ach, en ik ga er een knietje van. Die ben alle knieën ontvangen. Dan kunnen ze weer in hun winterhakjes. En ik ga weer in van. Dus die zit erin. Kan die inzien? Nee, je hak. Hey! Hallo! Hoor ik al
jongen. Ja. Kom vriend. Kom jongen. Dat zijn lekkere brakjes. Zit met wat wetter voor die pakken. Nou, nu moet ik nog in je knietje vangen. Want we hebben hier zo mooi las. Maar ze kwam gewoon onder het kamp al in de hele tuin. Maar ze komt hier altijd wel om te eten. Dus nou, toch maar even een foutje zetten. Want vangt ze zak gewoon net. Alleen die boos, die ze tams, die koek zou pakken. Maar die oren mag ik echt niet vangen. Maar ik ga dus nou 1, 2, 3 van de fjouwknietjes. Dus nog in je vangen. En ik denk dat ik van die grutste, dat ik dan even die onderste hakken met elkaar verbinden. En dat er even een gatje komt. Maar die is toch wel heel grut van zo'n hakje. En die horen dat kan prima. Maar die horen is nog een keer zo grut. Dus dat hij even 2 hakjes had. Dat lijkt me wel beter. Dan moet er even een gat in zagen in het binnenstik. We hebben nou ruimte, dus het past wel. Ik heb de vers 3 in die van de week. Ze gaan heer, biks en wat wetter. En dan elke dag vul ik dat even om. Maar het wordt nou toch wel echt te wierd om boeten. Dan we ze, nou, als het knie wierd willen we ze gauw ziek. Hier zit ze mooi lekker smoek onder de oordak ik nog. Dus dit is beter. Lekker jongens? Hey poppies. Lekker hè? Ja, ik zet je nou nog een veeje, want je had direct al je knieënkeuteltjes daarlijn. En dan ga ik zo weer op naar de benchjes. Hey jongens, het een prachtige dag. Ik ben op een basisschool geweest in Jennewaard. Daar mocht ik bij mij de Tjitsvlag fruitkoer heen en met mijn gitaar wat versjes spelen. Ik ben even naar de winkel geweest. Lekkere boerenkool ga ik hellen en hutspot. Ik heb lekker stampot meidje jong. En ik ga mooi met de band een boekje lezen over de Grutte Trekker. En lekker bad met de jeugd. Ik ga de beestjes dienen. Knietjes ben hartstikke compleet. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen. En via het net de chill op te downloaden van die tablet als telefoon. Want een night vlog.